Armen over elkaar. Meneer Douwes, armen over elkaar. Goedemiddag kinderen. Goedemiddag meneer. We gaan zitten. 1 keer 2 is 2. 2 keer 2 is 4. 4 keer 2 is 8. 5 keer 2 is 10. Het is wel heel anders dan nou. En vroeger wie het volle strenger en zo. En dat is toch wel nou wekken, want hij werkt les uit vroeger les is. En wat vind je leuker? Vroeger of eigenlijk gewoon 2012? 2012. Nou, dat is meer inderdaad de rust en dat ze gewoon zich heel goed aan de regels weten te houden vandaag. En alles netjes en rustig gaat. Maar goed, dat hoeft niet altijd natuurlijk. Een mooie 2 emmertjes water halen, 2 emmertjes pompen. De meisjes op de klompen, de meisjes op de houten been. Rij maar door mijn straatje heen. Van je ras, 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 rijdt de koning door de kas. Van je poort, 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 rijdt de koning door de poort. Van je erk, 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 rijdt de koning door de kerk. Van je 1, 2, 3, hachi. Je is lekker in 2012 naar school? Ja, Waarom? omdat luxere dingen. Wat dan? En zoals mooiere stoelen, mooiere tafels. Wie weet er nog een woord wat bij het feest van vandaag past, wat we even kunnen schoonschrijven? Mevrouw Faber, snoep. Dat hebben we vandaag gehad, hè? Daar gaan we. We doen het eerst los. Koe. Goeie. Hoi. Wat ben je aan dan? Even een krant in de auto pakken. Aha. Die weer vol om mijn wetter. Zo eventjes, dat komt van die ding van het raam van de winter. En dan gooi je hem achter in de auto en dan siepelt het wetter in de kofferbak. Dan hebben we nog alle kranten erin, dus zo droeg. Dus, En nou zit je binnen en dan dacht je, ja, die kranten kan ik wel eens even niet helpen. nou, dat heeft helemaal goed, ja. Altijd in Italië op vakantie, dan zei ze nou, dan nemen ze een stukje Italië mee. Nou, zo de vrouw maakte een mooie piazza, een piazzetta. En nou hebben we alle stenen van de aardebestraling hebben we alle keer opsoupeerd. En huppakee. Want hij je dit zelf maken? Ja, een beetje gewoon schaal in op tegen, ik heb niks op tekenen, gewoon zo, huppakee. En dan maken het uit hoe ver het komt. En als het niet hier brengt de volle hersen een beetje spees ertussen. Komt al het een beetje gewoon uit het hart waaien. Niks geen stieve draken. Gewoon pansjes erop. Uit het hart wordt met je. Ja, gewoon een beetje op zijn Italiaan, no? Maar een beetje net al te serieus. En praat je ook dan een Italiaans mooie vrouw hier? Nee. Nee. Want die verstiert het net. Jawel? Ja, wel wat, ja. Behoorlijk. Ja, redelijk. We hebben nog eens cappuccino en zo. Dat, Ja, cappuccino. Ja, cappuccino. Pizza margarita. Ja, nou goed, joh, dat is een Italiaanse woord. Maar Ja, zie je? Dat versteer je wel. ja, maar ik wil wat meer dan dat. Oké. En ga je er dan elke keer heen op vakantie? Ja, elke keer. En dan op een dag erheen te emigreren? Of,
Het is ook wel even wat de huizenprijzen daardoor. Ja, het zou net verkeerd werden, maar... Kijk van erachter, dan ben je er in 2 dagen en dat is altijd volle verdeliger. Ja, ja. Kom je ook weer thuis, nou? Ja. Ja. Ja, Dus dan maar een stukje Italië hierin. dacht ik. Nou?